What's up mensen, welkom bij een nieuwe aflevering van het Rad van Supergaande. Mijn naam is Nessim. Mijn naam is QC. En we hebben vandaag weer een nieuwe gast. Ja, we hebben hem al eerder gehad in een andere show. Ja, klopt. Dames en heren, niemand minder dan Defano Holwijn. Thank you. Kom een applausje yes. onder. Stel jezelf even voor de mensen die jou niet kennen. Ja. En dingen die wij nog niet hebben gezegd net. Oké, dingen die jullie niet hebben gezegd. Nou, jullie hebben eigenlijk alles gezegd. Ja, ik ben gewoon Defano Holwijn. Je leeftijd. Oh ja, ik ben 23. 24, jeetje. Slippertje, ik ben 24. Huh? Ja, dat is niet zo fijn. Die knippen jullie even eruit. Ik ben dus 24, geboren getogen in de Bijlmer Zuidoost. Ik zou zeggen, het lot zit in je eigen handen. Uh-huh. Dus draai maar aan het rad. Ja. Dat is mooi. Ja. Ja, let's go. Nou, dat had iets harder gemogen, maar dat maakt niet uit. Oké, sorry hè. Seks tijdens menstruatie, kan dat? Oh, woe. Jullie gaan lekker man, loving it supergaande. De eerste. Loving it, meteen heet. Ik neem even een slok van mijn champagne. Wat voor champagne was dit ook alweer? Dit is de goedkoopste prosecco van de Aldi. Ik proef het, maar hij is oké. Okay. Hij is oké, okay. Nog even een watertje. Heerlijk. Ook. Oké, kan dat? Ja, dat kan. Ja? Ja, ja, ja. Ja. Zeker. Als in, ook een keer gedaan? Ja, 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 ik heb dat wel eens gedaan. Heftig? Ja, ja. Het is wel heftig. Hebben jullie dat ooit wel eens gedaan? Niet dat ik weet, nee. Dat je weet? Nee, ik heb het nooit. Oh, zover je weet gewoon. Altijd. Ja. Jij? Ah, als je een hele geile bui bent. Nee, kijk, ik heb zoiets van. Kijk, vooral die laatste twee dagen komt er niet zo heel veel uit. Ja, oké. En ik heb nu een hoop dames van 18 plus die nu kijken en denken, nee, dat zou ik nooit doen. Maar het wel hebben gedaan, maar zeg maar het hebben vergeten of het hebben achtergelaten in hun verleden. We hebben Monica ook, kwam ook langs. Ja. En die had het dus erover dat zij het niet erg zou vinden, hè, als ze gelikt zou worden tijdens menstruatie. Ja, lik nu mijn kut vol met bloed. Ja. Dat vindt ze niet erg. Nee? En heb jij dat wel eens gedaan dus? Nu denken mensen, oh Defano, die doet gewoon seksen, maar Monica doet likken, dat is veel erger. Dus nu is het mijne zeg maar een beetje... Gelikt worden, dat is lik niet zelf zeg maar. Ja, ja, gelikt worden natuurlijk. Maar gelikt worden, dat vind ik wel erg heftig, maar dat zou ik niet doen. Nee? Dat... Maar wat ik me afvraag, hè, dus jij balt een chick, of, hè? Ik ben met haar bezig, natuurlijk, hè, bloed komt erbij en zo. Laat je daarna nog ook weer hoofd geven? Of, Nee toch. Ja, maar nee. Nou, ik weet niet wat ze zover ik weet niet. Maar kijk, bijvoorbeeld de eerste keer dat ik dat had gedaan, was ik nog wel wat jonger. Mm. En zij zegt op een gegeven moment van, hey, ik ben wel ongesteld. Dus ik denk, ja, weet je, ik heb het nog nooit gedaan. Ik dacht, ja, scheid. Je moest keuzes maken. Ja, ik dacht van, hey, als ik haar niet vandaag, dan gaat het nooit meer gebeuren, weet je. Dus ik zei van, ja, maakt niet uit. Zij zei, ja, heb je dat ooit gedaan dan? Ik zei, ja. Ja, gewoon bluffen. Zij zei, oké, ja, kom maar. Onder de douche. Ja, maar toen heb ik het niet echt meegemaakt. Het ging onder de douche en ze deed licht uit, gewoon helemaal donker. En toen, ja. Oké, nou, top. We kunnen door naar de volgende. Je mag weer draaien. Ik moet, maar kijk, ik wil hem niet stuk maken, jongen. Dit is, jeet toch? Het is ghetto. Ja, dit is, jeet toch? Het is ghetto. Oké. Okay. Lekker, kijk. Dat is een mannendraai. Wat gaat die komen? Wat komt die? Dit is mannen. Dit is... Oh, oké. Leuk, hè? Wat betekent dit nou? Hoeveel exen heb jij gehad? Was dit hem? Dat is hem. Oh, deze is niet zo spannend! Jammer! Ja. Oké, okay, maar ik heb één ex. Wat? Ex? Ja. Kijk, ik heb wel toch wel... De Defano Holwijn! Ja, sorry man, maar één ex. Ik heb wel zeg maar langdurige flows gehad, maar ik heb maar één ex. Dus zeg maar alle 40 bitches die je al geklapt hebt, dat waren zeg maar geen exen, dat waren gewoon losse. Don't disrespect me like that, man. Veel meer. Vijf. Alles wat in een relatie hoort, zeg maar, wat je hebt gedaan. Nou, ja, we snappen het. Ja, ja, jullie snappen het. Eentje. Oké, okay, nou, je mag spinnen. Hard spinnen voor jullie. Nou. Hij gaat bijna kapot, jongens. Onze ghetto-rat houdt het niet vol. Backfire! Dat betekent dat je nog een keer mag draaien en drie vragen. Okay. Die vraag komt op ons. Hou rekening met het rad. Ja. Oké. Okay. Dat is een mooie elegante draai. Ja, we doen het. Hartstikke netjes. Oh. Met welke BM zou je seks mee willen hebben, zou man? Zou je seks willen hebben? Dat is een goede vraag. Zo. Ja, nou, weet je wat het probleem met mij is? Wat? Het gaat mij niet erom dat ik denk van, oh, ik kan het niet zeggen. Er is zoveel keuze. Oké, top 3. Er zijn veel inderdaad top 3. Sowieso Katja Schuurman. Die had je al in je hoofd al lang gehad. Ja, man. Oké. Okay. Geraldine Kemper, man. Oeh, ja? Ja, dat zou ik ook wel echt... Ja, dat is wel een goeie.
Hoe heet ze nou? Sjors heet ze toch? Oh, Sjors! Hey, Sjors! Ja, man! Sjors, eerlijk! Ja, man! Sjors is wel echt een topper! Je moet altijd de chicks willen liepen waar je pacha op hebt geslagen. Zelfs met Katja, man. Nice. Oh, je hebt op allebei... ja, super nice. Nice. Ja. Tot zover de backfire, man. Je mag weer. Ja, man. Hij was pijn. Oké, okay, niet te hard. Ik hoop niet dat hij weer op een backfire komt. Nee, dat zou... Ik hoop het ook niet. Oh, oké. Nee. Hoe lang hou jij het vol in bed? Wat is dit voor vraag, man? Hoe lang hou ik het vol? Kijk, ik hoop altijd... Ja, ik moet even ervoor zorgen dat het niet al te raak klinkt. Wat is snel? Kijk, wat vind jij snel? Ik vind, laten we zeggen, 3 minuten. Vind ik snel. Oh nee, maar nee, dat niet. Maar kijk, weet je wat het is? Ik vind gewoon, 10 minuten vind ik prima. Dus ik hoop altijd gewoon, ja niet altijd. Maar in de meeste gevallen hoop ik gewoon dat ik na 10 minuten klaar ben. En dat vind ik hoezo? Echt... Ik hou... Kijk, ik heb het niet echt met seks. Wat? Ja, kijk, dit gaat zo... Daarom wilde ik hier niet op komen. Ik wilde... Dit klinkt raar, jongen. En dit... Hè? En nu, kijk, seks is wel fijn. Oh, snelle snap. Seks is wel fijn, maar ik heb het er gewoon niet... Mijn libido is niet zo hoog. Klaar. Dat wil ik zeggen. Okay. Dat zocht ik, ja. Oké, okay, maar... Dus, kan. Ja... 10 minuten, dat is... 10 minuten vind ik echt prima, maar het is vaak ook gewoon hoger, hoor. Daar niet van. 10 minuten seks, dat is ook makkelijk te filmen. Gaan we door naar de volgende? Ja, we gaan. Draai maar weer. Oké. Okay. We hebben nog 2, hè? Hopzakee. Come on. Give me a good one. Op wat gaat hij komen? Give me a good one. Come on. En hij... Niet weer. Nee, ja, oké. Okay, prima. Ja. Wat is jouw ultieme seksfantasie? Waarom zoveel seks, man? Ja, weet je wat het ding is? Hij houdt niet van seks. Ja. Dus eigenlijk... Ja, we gaan doordraaien. Wil ik dit wel weten? Nee, wacht. Weet je wat, doe maar. Is goed. Hoe kreun jij tijdens seks? What the F, man? Gaan jullie me weer? Ik dacht, jullie geven me andere. Oké, maar als je dan weinig seks hebt, dan moet je wel een bepaald geluid... Nee, ik heb niet weinig seks. Oh, chips. Laat me gaan. Nee, laat me gaan. Ik zet mezelf in de val. Je hoeft je niet te schamen. Hoe kreun ik tijdens seks? Ja, ik heb het ook laten horen. Ik heb het gevoel dat ik mannen kreun, maar ik denk... Als je het terughoort op video, dan dat het gewoon als een bitch klinkt. Dus ik denk kijk, gewoon, ik kreun, niet kreunen, maar meer die... Hey, fuck man. Ja. Oké, in ieder geval, maar ik heb het gevoel als ik het terug zat, dat ik als een kleine poes zou klinken, snap je? Ja, dus misschien moet ik gewoon een dame een keer vragen van hoe klink ik. Praat je ook tijdens seks? Nee man, ik hou niet van too much talking, man. Nee. Just... Zeg er nooit van, wat weet je van... Ja. Hey, kill! Wat weet je van mijn dik? Wat weet je van deze dik? Hey, nee man, no. Nee. Kijk, ik hou niet van te veel praten. Als een chick ook te veel praat, ik voel dat niet. Je kan wel af en toe... Doe je nooit alsof je dik zeg maar die mic is? Je zegt van, yo, hey, fuck off. Hey, what the F, man. Misschien wel een goed idee. Misschien spel het woord penis. Jullie zijn zo flauw, joh. Praten jullie wel veel? QC lijkt me echt een prater. Oeh, Big Papa, wil je Big Papa? Ja, ik praat wel, man. Ja? Ik laat ook vragen van wie is de beste rapper en zo, dat soort dingen. Hoe kronen jullie, trouwens? Het gaat om jou, de vader. Ja, lekker boys. Je mag weer draaien. Je mag nog 2 keer draaien, maar besef even voordat je draait. Je mag weigeren. Nee, man. Ik ga niks weigeren, jongens. Ik ga geen stroomschot nemen, man. Wordt, Oh ja, sorry, man. Ik ga hem niet stuk maken. Ah. Nee, man. Oké, doen we die. Nou, dat is een classic, man. Dat is een classic, man. Dat is een supergaande klassieker. Oh, maar dit is echt classic. Hier zijn we mee begonnen. Onze eerste viral. Ja. Oh, dat is rekening. Nee. Waarmee mag jouw dochter niet thuiskomen? Kijk, je hebt van elke afkomst ook, zeg maar, laat ik het zo noemen, heb je overal stereotypes van. Ja? Je hebt de stereotype Hollander, stereotype Marokkaan, stereotype Antilliaan. Je weet wel hoe dat allemaal een beetje gaat. Ja, maar ik zou niet willen dat mijn dochter met iemand thuiskomt die bezig is met overvallen. Of... Ja, ik weet niet, man. Bij jou is alles welkom. Als het maar goed gemanierd is. Ja man, eigenlijk wel. Ik bedoel, waar is je dochter, man? Zij moet gewoon... Dat is ook gewoon hoe het hoort, weet je? Ja. Iedereen samen. Even een camera pakken. Iedereen samen, jongens. Laten we samen verder groeien door het leven. Ja, godverdomme. Ja. Oké, je mag weer draaien aan het rot. Is de laatste, hè? Zo jammer. Ik vind het zo gezellig met jullie, hoor. Dit is de laatste. Ik ga rustig draaien. Kijk. Als de enige die is al geweest, gaan we hem skippen. Wow, gewoon weer, oké. Backswitch. Je mag hem gebruiken als je dat wil, hè? Ja, maar nee, man. Je hebt het zelf, hè? Ja, ik ben hem gewoon zelf. Snap ik. Even de andere kant op. Kijken. Oké. Oh, wij mogen er eentje uitzoeken. Wij moeten het eventjes met elkaar gaan bespreken. Wij gaan even een onderrondje houden. Een tête-à-tête. Hé, dan die. Ja. Toch? Nou, okay. We zijn eruit. Even een dingetje gehad. De vraag is... Ja.
hoeveel is je outfit waard? Momenteel. Okay. We gaan het ook berekenen. Ik haal mijn rekening. En waarom hebben jullie deze vraag gekozen? Omdat wij weten dat als wij stellen hoeveel heb je op je rekening, krijgen we weer een politiek correct antwoord. Dat heb ik niet gedaan. We gaan nee. Ik zou wel echt beantwoorden. Ja? Maar te laat. Ja, te laat. Oké, schoenen. Volgens mij 130 of zo. Oké, bar. En dan nog plus, ik heb hem gecustomized. Shout-out naar Unique Kicks. Dus dan is het bij elkaar. 180? Nee, 210 zo. Oh, dure customer. Je geeft hem nog een shout-out terwijl je voor ons betalen, man. Oké. Okay. Okay. Ja, doe ik goed. 210. Broek. Mijn broek is. Hoeveel kost die? 400 of zo. Even niet. 400? Wat? 4, 5. Dat is huur van een kamer. Ja, man, behoorlijk. Ja, lekker, man. 4,500. Zo. Maar doe maar 400. Nu heb je al gewoon, alleen je schoenen en je broek is al gewoon huur inclusief borg. Van een 610. Ja, dat is wel duur. Oké, okay. Je shirt? Die ziet er op zich goedkoop uit. Man. Ja. Die is gewoon een shirt van ASOS. Dat is, wat doe ik? Wat roep ik al? Dat is misschien 20 euro. 30. Ja. Laten we 25 pakken. Ja. Je jas? Die is 80 euro. Oké. Okay. Op zich, hè? Oké. Okay. Pet? Pet is, weet ik niet. Je hebt gewoon gratis gekregen. Ja. Ah, bril? Bril is 410. Woe! Ja. Oh, nee. Maar wacht even. Defano zonder riem, dat kan niet. Dat kan niet. Nee, ik heb geen riem om. Wat? Vandaag ben ik een beetje blanco, man. Oké, wat voor boxershort heb je? Geen riem, geen ketting, geen. Wat voor boxershort? Geen Calvin Klein of zo? Nee, man. Markt gewoon, man. Markt. Oké, 5 euro erbij. 2 euro, man. 2 euro, man. Sokken ook 2 euro gelijk. Sokken ook 2. Nee, maar sokken zijn wel duurder, man. Zo. Wat zijn wel 3 euro of zo. Ja, oké. Okay. Dan doen we nog een euro erbij. Ja. Heb je nog accessoires, horloges, armbanden? Veilig niks om. Toevallig niks om. Nee, maar dit was niet bewust. Dit was geen bewuste keuze, maar toevallig niks anders, om. Anders konden we een auto kopen bijna. Hè? Ja. Save by the bell. Ik ben save by the bell, man. Ja, okay. Je hebt een outfit van 1160 euro. Jezus, man. Als je het zo hoort, dat is wel veel, man. 1100 euro. Maar neem maar eens mijn bril ook vooral, man. Ja nee, dat valt mee. Nou, oké. Dit was hem. Was het allemaal weer? Het was allemaal weer, man. We hebben 6 vragen gehad. Veel gezellig. Defano. Heel gezellig, man. Ik vond het echt leuk, man. Thanks dat je bent, dat je bent gekomen. Was hartstikke... Zeker. Zullen we nog even voor jezelf een promotje gooien? Hé, mag dat? Oké. Mijn naam is Defano Holwijn. Volg mij overal. Abonneer op mijn kanaal. Die heet ook Defano Holwijn. Volg mij op Snapchat, Kit Guapo. En voor de rest ga ik het ze besparen. Oh nee, volg me ook op Insta, Defano.Holwijn. Heerlijk. Oh. En doe dat gewoon. Mooi, nou, nu moeten jullie wel erin zetten. Hè. Jullie hebben mij mijn promo met je gegeven. Zeker. De kijkers thuis, dankjewel voor het kijken naar deze aflevering van Rad van Supergaan. Ik vond het hartstikke gezellig. Ja, zeker. Jij ook, Defano? Mooi. Jij ook? Ah, hartstikke leuk. Waar kunnen mensen ons volgen, QC? Nou, vertel op ze. Op het kanaal waar ze nu aan het kijken zijn. Hè. Je kan op ons abonneren, staat zo'n balkje abonneren. Je kan ook even de video liken. Maar we hebben ook allebei nog een persoonlijk kanaal, QC. Nes en Nadia, volg ons daarop. En tot de volgende keer, man. Peace! Volgen! Supergaan, top! Hey! Thanks, man.